Museum Boijmans van Beuningen in Rotterdam moet zo uitgebreid mogelijk gerenoveerd worden. Dat vindt het stadsbestuur. Gevolg is wel dat het museum dan 7 jaar moet sluiten. Omdat we hebben laten uitrekenen dat dit plan, het ambitiescenario, het meeste gaat opleveren voor onze stad Rotterdam. Het gaat de economische meerwaarde is gewoon veel groter. Maar los daarvan, we willen ook echt dat de unieke collectie die we hebben hier in Rotterdam verdient ook gewoon een heel mooi nieuw huis. In de grotere variant ontstaat ook de mogelijkheid om na te denken over mogelijke nieuwe elementen aan het gebouw. Zoals? Zoals een toonzaal voor hedendaagse kunst of een horecavoorziening die in het museumpark landt en waarin voor het hele park horeca aanwezig is. Maar je kunt ook nog nadenken over het verplaatsen van een deel van het gebouw. Dus wij hebben nu onze kantoren aan de straatkant, achter het Picasso-beeld. Dat is natuurlijk een topplek, maar wij vinden eigenlijk diep in ons hart dat dat een AAA-locatie is die voor het museum en voor het publiek zou moeten zijn. Deze variant, die uitgebreide renovatie, gaat wel meer kosten, zo'n 55 miljoen. Maar de wethouder heeft goede hoop dat geld snel bij elkaar te krijgen. Wij hebben het vertrouwen als college dat we daar niet alleen voor staan hier in Rotterdam. Het verleden heeft al vaker uitgewezen dat de Boijmans van Beuningen geliefd is bij heel veel mensen. We zijn in gesprekken met verschillende partijen. En die gesprekken geven mij aanleiding om te denken dat we dadelijk niet alleen voor staan. En dat heel veel Rotterdammers, op zijn Rotterdammers, de schouders eronder om dit mogelijk te maken. Maar om wat voor partijen gaat het dan? Maar van u verwacht dat er wel een bijdrage zal komen? Nou, we staan hier natuurlijk in een Rijksmonument. Dus ook het Rijk gaat een bijdrage leveren. Er zijn heel veel goede doelen, fondsen die ook willen bijdragen. En we hebben particulieren die waarschijnlijk ook een bijdrage gaan leveren. Ja, dit is een voorstel van het stadsbestuur. Nu is het afwachten wat de gemeenteraad ervan vindt en of die ermee instemt. En waarschijnlijk eind van dit jaar komt het in de gemeenteraad te sprake.